Het wordt maar weer een jestige dag, maar wij hier wel het meest droege waren van Nederland. En de komende dagen, het zal wat kwakkelien worden. Maar takkemieke komt de echte winter wel weer tegen dichtbij. Maar laat ik dichterbij beginnen, bij Joen en vannacht. Wel, we gaan kans op een enkele bui of een buiken. En dat is het dan ik. Dus flinke opklarings. De temperaturen 1 und 3 graden. En de wind, ja, die helpt weer aan. Die wordt matig en vrij krachtig of krachtig in het kust- en waardgebied. En komt nog altijd uit het westen en het noordwesten bij. En dan morgen. Een dag met winterse buien. Een paar winterse buien. Wat weer te sneeuw, wat ruim ertussen trog. Maar ik uit een trog. Dus zinnen, ja, redelijk wat zinnen denk ik toch wel. En de temperaturen 5 of 6 graden. De wind komt morgen uit het noorden en het noordwesten bij. En die zal matig en krachtig wezen. De krachtige wind natuurlijk in het kust- en waardgebied. En het viel koud aan. Maar we hebben in de nacht 0, -1, +1. Dus kans op gladens en waarschuwing. Op naar de snijn. Die houdt dus bewolking en letter ruim en lichte ruim. Hoe daar op een nieuwe temperatuur zomaar bij de 4 of de 6 graden hinnen. Maar de wind komt alweer uit het westen en het zuidwesten bij, matig en krachtig. We zorgen vooruit. Een huddewind op manje en een hege temperatuur, 8 graden. De zinnen erbij, een paar buien of buikers. Op Tieze, ja, gaat de temperatuur alweer wat waarom. En op Tieze een petite ruim of lichte ruim en ik alweer een huddewind. En in de nacht een temperatuur om het vriespunt of de krek tot boppen. En dan zetten we terug naar de wagen. Dan toch ik ruim of weer te sneeuwen. Zo'n combinatie zit er wel in. En hoe daar een temperatuur om bij de 3 of de 4 graden heen. Maar in de nacht 0 of -1, misschien wel -2. En ik zei het al, dan komt de winter dichtbij. En het zou ik wel eens uitdraaien kunnen op een nieuwe winterperiode. Maar we moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.